Schiphol, invloed op de economie. Ten eerste kunnen we sowieso vaststellen dat Schiphol een hele positieve invloed heeft op ons land. Door de luchthaven komen vele buitenlandse toeristen naar ons land en is er mogelijkheid om veel handel te drijven met andere landen. Bovendien levert de luchthaven veel werkgelegenheid op. Onderzoek wijst uit dat Schiphol zowel directe als indirecte positieve effecten heeft op onze economie. Ten eerste zorgt de luchthaven voor veel werkgelegenheid. Tussen de 60.000 en 90.000 mensen werken op Schiphol. Bovendien levert de luchthaven tussen de 4 en 8 miljard euro aan geld op per jaar. Als we kijken naar indirecte effecten, dan zien we dat buiten de luchthaven ook nog eens 50.000 tot 200.000 mensen kunnen werken door de effecten van Schiphol. Dit levert nog eens extra 3 tot 18 miljard euro op. De getallen zijn erg breed, aangezien het moeilijk is om precies het totale effect te berekenen. Feit is in ieder geval dat de luchthaven een positieve invloed heeft op ons land en dat veel mensen kunnen werken door Schiphol. Via de app kies je vak, stel je vraag en krijg direct hulp. Mr. Chat, geen probleem.